Loffers genoodzaakt is om de werkzaamheden te staken. Tenminste, dat werd gisteren gezegd. Het is al enkele dagen erg onrustig. Er wordt een strijd uitgevoerd tussen onder meer de kinderen van de oprichter van Loffers, Oswald van der Dijs. Zijn kinderen, Cindy en Oswald van der Dijs junior. En aan de andere kant heb je twee statutair directeuren, Shuaili Ramos en Edmidio Ruggiero. Nou, dat heeft er onder meer toe geleid dat er een faillissementsaanvraag is ingediend. En daar heeft gisteravond de directie van Loffers weer op gereageerd. En die faillissementsaanvraag volgt op een turbulent weekend waarin de directie heeft getracht de normale bedrijfsvoering van Loffers voor te zetten. En zij zeggen dat ze daarin zijn tegengewerkt door de kinderen van Oswald van der Dijs, Cindy en Oswald van der Dijs junior. Die hebben namelijk op donderdag, vorige week, conservatoren beslagen gelegd op alle bankrekeningen van Loffers. Het directe gevolg van de beslagen is dat Loffers met haar bedrijfsvoering moest stoppen en dat zij niet meer in staat is haar crediteuren te betalen. En daarom zegt de statutaire directeuren: met grote spijt constateert de directie dat een operationeel gezonde onderneming, diep verankerd in de samenleving, op deze manier genoodzaakt wordt haar werkzaamheden te staken. De grootste zorg van de directie gaat nu uit naar de toegewijde werknemers en de zakelijke relaties wordt ongetwijfeld vervolgd.